Hi, ik ben Chiara en ik ga jullie 5 tips geven tegen pluizige krullen. Gebruik geen sulfaten, parabenen en siliconen. Dit wordt ook wel de CG-methode genoemd. Dus let goed op je etiket van je shampoo, conditioner of product, want deze stoffen kunnen je haar beschadigen. Ook belangrijk is dat je bij je dagelijkse haarroutine, dus het in model brengen van je haar, de juiste stylingproducten gebruikt bij jouw type krul. Ik heb een wat drogere krul, dus bij mij is het belangrijk om een verzorgende en voedende stylingproducten te gebruiken. Gebruik altijd de juiste shampoo, conditioner en maskers. Bij haar raad ik aan, omdat zij een droge krul heeft, om een goede vochtinbrengende moisturizer aan te brengen. Dit doe je door het goed in de haarpunten te knijpen. Hierdoor wordt het haar beter gevoed. Stel het wassen van je haar uit, dus was het niet elke dag, zo kan je je haar uitdrogen. Wat wij aanraden is 1 keer in de 5 dagen. Vermijd zoveel mogelijk hitte, dus gebruik geen stijl of krultangen, dat is heel slecht voor je haar. Gebruik een diffuser tijdens het feunen en het liefst op de lauwe stand.